Feliz tarde para tour, gente. Que seguir nós riba é plataforma de entrevista com a UE. Nós estaremos um dia domingo 27 de dezembro. Então nós está com um programa novo trobe. Então uma edição nova de Papiacu. Então dessa aqui nós também uma conversação maneira nós bem interpretar. Junto com Jaap Jonkers de CDA, número 27 de CDA, a mim de PNP, número 4. Agora sim, oficialmente, vou visa número 4 de PMP. Então, também nós temos um convidado especial, porque driba é Páscoa, aqui dia de fiesta aqui. Nós que riba é conversação com a diáspora. Essa é a coisa mais importante. Que é cambio não que nós que trece, seguro, como organização, não, pero também como individual, não, como político, não, riba lista, que nós temos, riba é lista, não, é partido não que nós temos, pero também é diferença. É hopi gente tá hopi contento, nós é hopi comentário, riba é programa aqui, então me espera você share, like, então também sorro, para abo forma parte de seguinte como invitado, então riba essa aqui nós temos de dois invitados para enviar aqui, com Javier Kratz mesmo, de com Javier Kratz. Mas o Javier Kratz está um gente que sua plataforma ela abre coração de nós diáspora. Então, diáspora tem informação para ter na Skype, como você sempre me avisa. Ter na Skype, para assim nós por intercambiar, mas também informar, educar, entretener, entrevista com abrir uma plataforma que, seguro se botar político, não porque da se escuta. Então, é importante seguro e bando conversação agora que riba é brug de junto com Jaap Jonkers de CDA, número 27, mas também com Gwendolyn Marcelina de Corso, que te costam que nós dentro de diáspora, mas para primeiro para fora é tópico de tempo na hora que Páscoa, Covid, com a celebração não estava tá, mas que te costam que nós te mira para 2021, seguro eleição chegando, então que te costam que como invitado também por ter nos quer para ir. Essa é a coisa mais importante, agora que me sorte também me também essa introdução, é chamada de Bombini para nosso amigo Jaap Jonkers. En Jaap, welkom. Hi, welkom. Zalig kerstfeesten. Ik moet eerst iets zeggen. Mensen hebben tegen mij gezegd, waarom praat je Engels tegenover ja? En ik moet dat altijd als woord geven. Zelfs in Nederland, ik praat altijd Engels. Jaap kent me dat ik Engels praat. Omdat ik spreek Engels makkelijker, omdat ik in het Engels denk. En zelfs in Nederland heb ik een American University gedaan. Dus alles is in het Engels, maar specifiek voor iedereen die ook vragen heeft, dat is het. I'm sorry if I mix and mingle the English with the Dutch, maar this is also part of what we're creating. Maar Jaap, zalig kerstfeest nog steeds, prettige feestdagen. Hoe was het? Hoe heb je kerst gevierd? En ook gefeliciteerd nog met je vrouw. Ja, ja, dankjewel Gwendel. Thanks so much. I had a great Christmas. Ate a bit too much, but I think that in the end we really had a good Christmas with some visitors, but not too much. Because in the Netherlands we now have a lockdown and we are limited during Christmas to 3 visitors. So we really followed all the guidelines from the government, and but I'm very happy again to be on this show with you, and also to explain to all our viewers the things that we're doing and building the bridge between the Netherlands on the one hand and Curaçao and all the other islands on the other hand, because I really think that even though the Atlantic Ocean is quite big, we can build a bridge, and we really should, in order to make sure that from March 2021 onwards, we can really connect easy. And next Christmas, I really hope that you and I will be partners in Parliament when it comes to building and maintaining the bridge between the islands and the Netherlands. That's the important thing. That's what we're working towards too. En dat moet men ook goed begrijpen. The language is not a barrier. De missie, de cause dat we hebben, dus wat we samen willen bereiken.
voor het koninkrijk, voor de Nederlandse koninkrijk. Dat is belangrijk. En wat wij ook binnen onze partijen met elkaar meer kunnen doen, maar ook onze idealen als individu binnen een vehikel die we hebben, dat is wat we eraan zullen doen. En vooral met alles wat we aan het doen zijn al, zeker met een podcast like this, een novum binnen het systeem, is het belangrijk. En als je ziet hoe solidariteit belangrijk is binnen ons, maar ook in een tijd zoals de COVID-coronatijd. Jullie zitten in een lockdown, wij zitten in een semi-lockdown met een avondklok al maanden al. En het is zo moeilijk om het, laten we zeggen, de warmachtigheid, dus to be warm with each other, to give each other a hug, to be with each other, because you, for example, would have loved to be on the island celebrating right now. Maar het is ook zo dat wij vanuit de possibiliteit krijgen, of vanuit de opportunity, dus de kansen die we krijgen met de technologie, die ook heel belangrijk is binnen ons proces, om meer te kunnen betekenen voor onze mensen zelf. En wie beter bijvoorbeeld, en ik laat het eventjes aan je, om hem te introduceren, omdat je hem nog niet zo goed kent, maar jullie zijn wel maatjes binnen de militaire achtergronden, want hij is ook hij komt ook van de militie-achtergrond en hij is ook een gast van ons. Wij maken gebruik van zijn platform. Dus ik laat het aan je, Jaap, om onze gast uit te nodigen. Ja, nee, super, dankjewel. Dus, dames en heren, vanavond hebben wij een gast, Gravier. Hij is de drijvende kracht achter Entrevista Q. En ook iemand die meehelpt met Papiaku. En wij gaan het inderdaad hebben, denk ik, onder meer over onze band in het leger. Ik ben zelf ooit bij de Koninklijke Landmacht actief geweest. En hij zei mij net dat hij dienstplicht heeft vervuld in Curaçao. Nou, dat schept natuurlijk een enorme band. Maar buiten dat ben ik ongelooflijk benieuwd wat hij ook te zeggen heeft over het bouwen van de brug tussen de eilanden en Nederland. Dames en heren, Gravier. Hij staat op mute, Gravier. Ja, ik zei goedenavond, Benootje. Het is voor mij een veel plezier om als gast deze platform te zijn. Ik denk dat ik dagelijks hiermee bezig ben, maar als gast is het de eerste keer. Dus hartstikke bedankt. Ja. Gravier, welkom. Dank je pa acceptar por join us. Momensa, abotu wende ku boti opi tense dimi, but bossa, en je weet ook zelf dat door de drukte van de politiek wordt ook alles verschillend. Het is campagneperiode, of bijna campagneperiode, maar het is bijna al begonnen voor ons. Je ziet Jaap hier, je ziet Gwendel, maar een van de mooiste dingen die toen jij terug bent gegaan naar Nederland, ben je alles gaan doen om je band met de eilanden, maar zeker weten met Curaçao, te blijven laten bloeien. En van daaruit is ook Entrevista Q gekomen. Je bent iemand die altijd in de media heeft gewerkt, maar ook in de sociale sector. Je weet wat de pijn van onze gemeenschap is, onze diaspora. En met Entrevista Q ben jij een hele nieuwe force. A force to be reckoned with op de digitale media. En het is ons een eer om je te uitnodigen, maar ook een eer om te zien, bijvoorbeeld voor de eerste keer kan ik weten wat jij in de militie hebt gedaan. Want Jaap die heeft ook al zijn vragen en dat bindt ons samen. Dus ik laat het over aan Jaap voor zijn eerste vraag en dan komen we wel deze conversatie in, want we hebben alleen maar 30 minuten. Ja. Nee, zeker. Dankjewel, Gwendel. Nee, Gravier, een van de dingen waar ik benieuwd naar ben. Hè? In Nederland zijn er veel mensen die in het leger dienen, bij de marine of bij de mariniers, die vervolgens uitgezonden worden naar Curaçao, of die vervolgens uitgezonden worden naar Bonaire of Eustatius, Saba, Aruba, grote basis. En ik was gewoon benieuwd, wat heb jij gedaan
in jouw tijd toen je dienstplichtig was? En vind je het ook een waardevolle tijd om te dienen in het leger? Nou, ik zal je zeggen, eergisteren hadden we een programma met de oude kamerades van 1997-1. En we hadden onze sergeant erbij gehaald, die woont ook in Nederland. Dus wij konden hier op het platform kletsen, praten, dingen vertellen. Het idee ontstond toen ik dacht van oké, er zijn mensen die kerst niet kunnen vieren met hun familie. Maar het zijn niet mensen die vanaf begin van het jaar een rooster hebben, zoals bij de polities en zo. En die weten van oké, dit jaar moet de kerst werken. Maar het zijn mensen die misschien in oktober, november een bericht krijgen. Hey, je wordt uitgezonden naar die en die plek. En toen dacht ik gelijk aan mijn ex-kameraden Dion Wiesken. Die is super bekend in Nederland, Curaçao ook. Dus ik dacht van oké, laat maar even een programma daarvan maken. Maar wat altijd, als ik Dion in alle programma's zag, want hij is hier een paar keer als gast geweest, dan eindigen wij met één ding. Wij spreken vaak over de samenhorigheid, dat broederschap die is ontstaan vanaf 1997 tot nu toe. Want ik kan je zeggen, we hebben een appgroep dat heet 1997-1, dat was onze lichting. En wij missen daar nog 2 mensen. Eentje is overleden en eentje hebben we geen contact mee. Voor de rest hebben we contact met alle mannen van toen de tijd waren wij samen in dienstplicht ingetreden, laat ik het zo zeggen. En er zijn een aantal die 1 of 2 jaar later naar Nederland zijn gekomen met een speciale uitzending om mensen, hoe noem je dat? Dus er waren een aantal vacatures hier, dus die waren ingestapt als militairen. Het was een mooie project toen de tijd van voormalig sergeant Dal en Marlon Legalis, Curaçao. En dat wordt steeds de einde van ons gesprek. Wij vinden dat omdat we in een koninkrijk zitten, dat we meer gebruik moeten maken van bepaalde dingen die goed gaan in het koninkrijk. Nederland heeft een goede en stabiele leger. Landmacht, luchtmacht, militair, alles, alles loopt goed vergeleken met andere landen. Nederland heeft best wel veel goed geregeld daarin. En misschien is dit gelijk een punt voor Gwendel, voor zijn campagne. Wij moeten gaan, ook voor jou natuurlijk, om het te ondersteunen. Wij moeten overgaan naar onze dienstplicht weer te hervormen, hoe het was. En over het leger, over het vechten gedeelte alleen, want nu is het helemaal veranderd met meer, als ik het goed heb begrepen, met meer, je kan een metselaar eruit komen van het leger, je kan als een timmerman eruit komen van het leger, maar weet je, alles. Maar wij moeten dat band weer gaan verscherpen. Wij moeten de optie krijgen van oké, jongen, jij bent goed, of dame, jij bent goed in bepaalde vakken. In Nederland is er een optie voor jou om verder te gaan in dienstplicht. Of in dienst hier. Of landmacht, of luchtmacht, wat dan ook. Ik weet dat Dion Wiesken en Juni Brigita al in gesprekken zijn, hebben ze hier ook gezegd, met bepaalde hoge pieten in de militie. Ze moeten nog mevrouw Bijlen wel spreken. Dus misschien kan jij daar aan wat we aan ons doen vinden in de Nederlandse politiek. Omdat zij de minister van Defensie is. Juist, maar wij moeten wel wat gaan doen. Weet je, we hebben een hoop jonge lui op het eiland die zeker goede militairen zou kunnen zijn. Ja. Dus ik denk dat dat mijn grootste punt nu, of aandeel nu kan zijn voor jullie programma. Omtrent dat achtergrond voor mij. Ja. En een van de dingen die ik heb geleerd, en die jij waarschijnlijk ook hebt geleerd, is dat in het leger zeggen we altijd, leave no man behind. Ja. Dat je laat niemand achter, je zorgt altijd voor je maten. En ik ben wel benieuwd, hoe gaat dat in Curaçao? Als je kijkt even wat breder dan het leger alleen, als jij kijkt naar jouw geschiedenis uit Curaçao, in de relatie in het koninkrijk, houden we dat principe hoog? Zou je kunnen zeggen dat binnen het koninkrijk dat we niemand achterlaten? Wat is jouw visie? Nou, als ex-militair kan ik jou zeggen dat het zeer hoog bij mij is. Niet alleen leave no man behind.
Maar ook geef iedereen een nieuwe kans. Altijd een nieuwe kans. Dat is ook een belangrijk punt. Maar helaas binnen het Koninkrijk is het niet zo. Als ik het vergelijk met het stukje onderwijs bijvoorbeeld binnen het Koninkrijk. Wij staan ver achter vergeleken met Nederland. En ik zie het niet als een negatief punt. Maar ik zie het meer als kansen. Er zijn zoveel dingen die wij binnen het Koninkrijk van elkaar kunnen leren en samen doen. Wat betreft onderwijs. Maar helaas doen we dat niet. Helaas blijven wij kijken naar het stukje 1. Financiën, dus geld moet komen. We hebben onvoldoende leerkrachten. Onze gebouwen zijn niet optimaal. Wij kijken naar alle negatieve punten van het eiland. Terwijl we het onderwijs samen met Nederland zeker zou kunnen ontwikkelen. Of met de andere eilanden ook. Maar binnen het Koninkrijk zeker zou kunnen ontwikkelen. En doorgaan naar een beter onderwijs voor het hele Koninkrijk. Wij sturen ongeveer per jaar rond de 600 studenten naar Nederland. En ik weet van vorig jaar, weet ik niet zeker, maar het jaar daarvoor was er 575 studenten. En ik heb het daarover, wat 375 ongeveer was, als ik me niet vergis, was zelfstandigen die hier naartoe komen. Dus een heel klein stukje, dat gaat via de overheid. Dus wij moeten ergens wat gaan doen samen, om het onderwijs samen met elkaar te gaan verbeteren. Maar er zijn nog meer vlakken die wij samen moeten gaan doen. Huisvestingen. Ik zie hier Henry Isinja, die werkt in de huisvesting in Nederland. Wij zouden zo'n man als Henry Isinja, misschien kunnen jullie hem een keertje interviewen, als een diaspora vanuit Curaçao. Die moet ingevlogen worden naar Curaçao en een keertje binnen FKP gaan zitten, Gwendel. En daar een gesprek voeren met het hele staf van FKP en kijken hoe ze het hier doen. En natuurlijk heeft Nederland ook heel veel problemen met huisvesting. Ik zeg het nu, maar ik had 6 maanden best wel lastig gehad qua huisvesting hier, voordat ik deze prachtige woning kreeg. Maar wij kunnen elkaar wel ondersteunen, denk ik, binnen de Koninkrijk, zeker op die 2 gebieden. En natuurlijk zijn er meer, maar ik zou beginnen met die 2, onderwijs en huisvesting. Ja. En wat jij ook heel mooi hebt aangegeven, bijvoorbeeld, Javier, is de gemiste kansen die wij als Koninkrijk, en dat kun je zien in verschillende gebieden, maar ook op jullie terrein, zoals we zeggen. En het kan ook een gedeelte, en ook belangrijk, ik kan ook goed daarin lobbyen, bijvoorbeeld, voor defensie. Want hoeveel jongeren zie je, bijvoorbeeld in jouw tijd, ik weet niet hoe het is gegaan, Javier, maar toen misschien Jaap ook in defensie zat, hoeveel Caribische jongeren had je meegemaakt in de militie, Jaap, bijvoorbeeld? Nou, ik was zelf de meest donkere persoon in mijn peloton. En dat ben ik ook altijd gebleven. Dus je zag wel dat er af en toe mensen meededen uit andere delen van de samenleving. Denk bijvoorbeeld aan Marokkaanse Nederlanders, Turkse Nederlanders. Of Nederlanders die uit Afghanistan zijn gekomen in de jaren 80 en 90. Maar ik zag, dat waren wel weinig. Hè? Dus ik denk ook als je kijkt naar het integratiestandpunt en als je kijkt naar wat kunnen we betekenen voor mensen in Nederland die een baan zoeken, dat we misschien wel 2 vliegen in één klap kunnen slaan. Want bij het leger heb je momenteel duizenden vacatures. En aan de andere kant heb je ook duizenden mensen die nu werk zoeken. En op een of andere manier wordt die match niet gevonden. Dus dat is heel erg jammer. En ik denk dat als het gaat om een stukje leave no man behind, dat we ook zeker ervoor moeten zorgen dat we in het leger ook een goede afspiegeling krijgen van de samenleving. Omdat uiteindelijk, je wordt niet uitgezonden naar een provincie in Nederland. Je gaat naar Oeroesgan, je gaat naar Mali, je gaat naar andere brandhaarden in de wereld. En dan heb je ook kennis nodig van die regio's, van die culturen, van die talen. Omdat anders krijg je geheimproblemen. Precies. Javier, in jouw tijd, hoeveel waren jullie bijvoorbeeld in jullie peloton? Nou, wij waren rond de even denken, ik denk dat het 36 man waren. Maar je moet zo zien dat om de 3 maanden kwam er ongeveer 40 man binnen het militie. Toen de tijd op Curaçao. Dus we hadden een sergeant hier en die zei dat hij per jaar ongeveer 120 kopjes zag binnenkomen in de militaire dienst toen de tijd. Maar
Weet je wat ik zeer betreurd? Ik weet het nog, het was in februari. Datum, we hadden hoe noem je dat in Nederlands? Eclipse solar, hoe zeg je dat ook alweer? Ja, de eclipse, Eclipse. de zon-eclipse, ja. Ja, hadden we op die datum toen wij hadden uitgezwaaid. Dus ik weet het nog, weet je, het was voor mij een droevige dag. Het was echt een droevige dag, want je gaat weg, je komt niet meer daar binnen. Ik ben daarna in de kazerne geweest toen voormalig koningin Willem, hoe heet ze ook alweer? Beatrix, die was op bezoek daar. Was ik daar voor de extra, mocht ik foto's maken. Dus het was voor mij die dag ook weer van een opluchting als mens zijnde. Ja, 1998. Ja, klopt. Ja, dus was ik weer een keertje daar binnen geweest. Daarna weer 2-3 keer met de VKC's daar binnen geweest. Maar daarna nooit meer. En je ziet van, er was toch iets goed daar. En ik zou dat zeker gunnen voor onze jongeren van nu. We hebben zoveel jongeren, zoals ze zeggen in het papiermens, die onder een boom zitten. Dan zien dat bij Palu. Het onderwijs loopt niet zo fijn. Dus wij zouden zeker gebruik kunnen maken van de contacten van de militaire dienst om dat weer op te bouwen. Weet je, dat zou zeker een goede. Ik zou jullie aanraden een campagnepunt van maken. Want het zou zeker goed aanslaan als campagnepunt. Het is zeker een punt van Jaap. Want Jaap heeft ook. Dat is ook een van zijn gedeeltes. En daarom is ook de samenwerking van de Curaçaose Grendel en de Nederlandse Jaap ook heel belangrijk. Want dan kunnen we meer punten ook binnen het Koninkrijk aanpakken. En dat gedeelte vind ik ook heel belangrijk. En ook mooi dat wij in onze gesprek, dus in onze gesprek met Javier vandaag, ook meer kunnen uitplooien van die gedachtes. En hoe Jaap ook een inzicht kan krijgen hoe het werkt op het eiland. Maar ook hoe Nederland ons meer moet bijtrekken bij het proces. Want again, Robert Kemper die schrijft bijvoorbeeld over de Antilliaanse militie tussen 77-2. Ik denk dat Javier iets meer daarover kan weten. Nee, maar, ik heb er wel van gehoord, maar niet gelezen. Oké. Ik ook niet. Dus. Maar het is wel belangrijk, dus gaan we zeker weten meenemen. Ja. Maar ook als we zien dat we niet alleen maar kansen binnen het onderwijs, want dat komt ook heel vaak naar voren, maar ook kansen binnen de defensie ook zelf voor onze jongeren zit. En niet alleen maar voor de jongeren, maar ook, je kunt ook zelf ontplooien waarom hebben we nooit een sergeant-generaal van het Antilliaanse afkomst, of alleen maar de Maduro-dam, want de meeste mensen weten niet eens dat hij van Curaçaose afkomst is. Dus dat George Maduro van Curaçaose afkomst is. Maar dat is al jaren geleden. Je hebt ook Boy Ecurie. Andere mensen van militaire afkomst die van het Caribisch gebied komen. Maar die kansen blijven niet voor iedereen gedurende periodes en tijden. En komende van een eiland waar wij ook Pedro Luis Brion hebben, Carlos Manuel Piar, de militie, dus de defensie blijft een heel belangrijke target voor ons. En ook dat wij strategisch een ligging hebben die we meer moeten ontplooien, ook in die zin. Laten we zo zeggen. Want nu zien we ook het verschil van hoe wij de grootste buurland van het Koninkrijk, Venezuela, aan het behandelen zijn. Maar het is echt een tackle, een point, dat we meer kansen eruit moeten halen voor onze jongeren. Dus Javier, in die zin moeten we alleen maar jou bedanken om... Ik zal je een gouden tip geven. Ik zal je een gouden tip geven. En ik ga het met naam doen, want ik weet dat hij zeker open staat hiervoor, zonder dat ik met hem heb gevraagd. Je kan meneer Anthony Guillermo benaderen. Anthony Guillermo, hij heeft ons geholpen met de... hij werkt bij GMN. Hij heeft ons geholpen met de... Hij heeft his daughter. Dus
Zijn dochter die studeert nu in de United States en die heeft heel veel dingen gedaan met sport. En we hebben hij heeft ons geholpen met het schrijven voor onze sportprogramma voor Partido Nacional. Ik zal je zeggen, je moet hem vragen dat je zijn plan wil hebben over de defensie. Hij heeft een plan ontwikkeld, dat staat kant en klaar, die plan. Okay. Die plan is een keertje naar de huidige minister van Justitie geweest. Ik was er tussenin, dus ik weet het. Die plan heeft Diane Wiesken ook een keertje gelezen. Die dacht van, wow, dit moeten we gaan doen. Maar helaas was het niet te handelen of te hanteren binnen deze overheid. Dus als iemand die opkomt, Wendel, zal ik je zeker een tip geven om hem te spreken. En dan wie weet, Jaap, wie weet dat dat plan een goede plan van campagne wordt voor Wendel. Dus als jij Anthony Guillermo benadert, Wendel, heb je dat plan kant en klaar, hoor. En ik denk, het zou ook zeker weten mooi zijn als we dat kunnen integreren binnen het Koninkrijkse plan dat Jaap ook heeft voor de CDA. Dus, again, this is about teamwork. En als we dit samen moeten doen, moeten we het samen rijden en leave no one behind. En dat is wat we eigenlijk aan het doen zijn en wat we ook proberen te doen voor iedereen om een betere, de kansen groter te maken voor iedereen. We hebben een paar commentaren gerevierd. Ja, laten we, voordat we moeten gaan. Ja, precies. Ik zie dat Gwendel Doorsen had ook een hele... Ja? Welke is het? Wacht even. Laat me even deze... Ik denk dat in 2021 moeten wij met z'n allen gaan opstaan. Ten eerste zorgen voor de goede cohesie onder onze mensen. Daarna gezamenlijk gaan kijken wat de behoeftes om maximaal uit onze mensen te halen. En dan hebben wij Robert Kemper. We hebben een appgroep van die tijd. 41 jongens die mankeerden niet en kenden nu 43 jaar later net familie zijn. We hebben heel wat geleerd. Ja, dat is zeker een mooie voor je. Ja. Goed om contact met vooral de Antilliaanse militia's ook. Dus gaan we, meneer Robert, please contact nemen. Misschien ook voor een andere keer als gast binnen ons programma. Ja. We hebben nog genoeg plekken. De komende 11 weken hebben we nog Papiakou. Dus meld jullie ook vooral aan om met ons het gesprek aan te gaan. Lucille Walks, die zegt, ik werkte vroeger bij bureau Militaire Zaken. Kijk, bij het schriftelijke toetsing zie je hoeveel jongens analfabetisch is. Sommigen kunnen zelfs hun namen niet schrijven. Dus volgens moeten jullie ook iets doen voor die jongens. Een goede punt. En daar gelijk goed, dat stuk onderwijs en dat wat we net erover hadden over de militairen samenvoegen. Ja, ik ben het met name met deze persoon heel erg eens dat toen ik voor het eerst op de kazerne kwam, toen was er een jongen met wie ik samen moest afwassen. En ik was de afwasser en hij was degene die moest afdrogen. En dat deden we voor het hele peloton. En ik waste af en hij had een theedoek, alleen hij had nog nooit in zijn leven afgewassen. Dus of zijn moeder deed het, of een ander familielid, of ze hadden een vaatwasser, ik weet het niet. Maar wat hij deed, hij pakte alle kopjes en bekertjes en bestek en hij legde dat keurig in de zon op het gras te drogen. En toen dacht ik 2 dingen. Van balen, dan moet ik weer opnieuw gaan afwassen. Maar 2, ik dacht ook van, jeetje, wat is er nog een hoop te doen om ervoor te zorgen dat mensen, of je nou analfabeet bent of je weet niet hoe je moet afwassen. Maar er is nog een hoop te doen om mensen een stapje verder te helpen in het leven en ervoor te zorgen dat ze eerlijke kansen krijgen, net zoals wij die ook gekregen hebben. Heel mooi om via het leger dus ook met deze jongeren aan de slag te gaan. Dat lijkt mij fantastisch. Ja. Je hebt een andere opmerking hier. Waarom militairen? Er moet gewoon een top politieopleiding instituut komen. Dat heeft je zo nodig. En alle andere beroepen faciliteren. Er wordt geen oorlog gevoerd. Ik denk dat meneer Gwendel Doorsen, nu is de leger heel anders.
En vanuit het leger zou je zoveel en makkelijk politie kunnen uitstromen. Ik denk dat Zeker. het zeker een goede plek zou zijn om daarmee te starten. En vroeger gebeurde dat ook, toch, Javier? In de zin Mijn van vader was ook, dat we, ja. precies, je vader zat ook in het leger en uiteindelijk is hij politie geworden. En je hele familie bijna is gewoon surrounded by polities. Ja, klopt. Dus dat was vroeger inderdaad zo. En we hadden hier ook een tijdje, dat was nog toen hij leefde, Mando Davila, die heeft dat gedaan. Die was hier naartoe gevlogen. Ook een aantal oud-militairen zodanig geregeld dat ze naar Curaçao konden gaan om de politie in te gaan. Dus dat was in de jaren 2000 nog, was dat gebeurd. Ja, Dus, maar wat ik ook wel aan deze opmerking wil toevoegen, is dat ook het leger, of je nou kijkt hier in Nederland, wij zijn inderdaad niet fysiek in oorlog. We doen vaak mee aan vredesmissies. Maar wat wel heel belangrijk is, dat op de achtergrond gebeurt er ongelooflijk veel als het gaat om vrede en veiligheid. Dus er zijn binnen het militaire domein ook heel veel mensen actief in bijvoorbeeld cyberveiligheid. Of die zijn bezig met contra-terrorisme. Of die zijn bezig met vervoer van gevaarlijke goederen of gevaarlijke mensen. Om dat tegen te houden. Antiradicalisering. Dat is er wel. Ja. Precies. De antiradicalisering. En dat is ook een heel belangrijk punt dat je ook aankaart, Jaap. Het is ook dat ze net vorige week een onderzoek hebben gedaan. Dat Curaçao de kansen zijn heel groot dat wij ook niet goed beschermd zijn voor een antiterrorismeplan. Dus in die zin is het ook heel goed dat wij meer van deze punten blijven aankaarten en ook de possibilities, dus de kansen moeten zien om de brug te bouwen in die zin ook zelf. Ik denk dat wij een einde moeten zetten van ons programma voor vandaag. Het was een hele leuke programma en ook interessant. Javier, heb je een laatste woord voor ons? Hoe jij het ziet ook, dat wij binnen de diaspora meer kunnen waarmaken. En zodra wij ook, als ik in de Staten kom, maar ook wanneer Jaap in de Tweede Kamer komt? Ja, ik denk dat er nog heel veel moet gebeuren en heel veel moet gaan opstarten. Dit is een goede start daarvan. Ik hoop dan, wat mijn al een beetje, en dat is dan de journalistieke gedachte, van het kriebelt een beetje. Ik hoop dat jullie na 19 en 21 maart niet zeggen van tot hier, we zijn binnen en we gaan stoppen met zulke acties. Ik wil jullie vragen om na die periode, misschien wordt het 1 keer per maand of wat dan ook, toch door te gaan. Want het wordt een hele proces. Dit hele diaspora gebeuren is een proces. Dit is een start en er moet daarna ook nog meer gedaan worden. Dus en ik zal je een voorbeeld geven hiervan, Wendel. Wij lopen nu binnen het Koninkrijk al 10 jaar te praten over geschillenregeling, Precies. Ik denk als wij dit soort programma's hadden, zouden wij een stapje verder zijn met dat geschillencommissie. Want wij hebben alles informeel dan al besproken. Of mensen hebben een hoop al informeel al gehoord. Dus dan kan je mooi en makkelijk binnen de staten met alle eilanden samen, IPCO in dit geval, dat kunnen regelen. Maar omdat wij niet continu met elkaar in gesprek, in contact blijven, en de overheden die doen dat super goed en tegelijkertijd slecht. Als ik het vanuit de overheid van Curaçao nu ziet, nu weet alle ministeries hoe ze moeten communiceren met het volk. Maar 3 jaar lang hebben ze alles gestopt. Media die heeft van hun gehoord alleen binnen het nieuws. Geen enkele sociale programma. Nu weten ze allemaal hoe ze met het volk moeten communiceren. Dus ik vraag jullie beiden om na de verkiezingsperiode om te blijven communiceren met het volk. En daar ga je doel bereiken, denk ik. Nou, ik vind het een heel goed punt. En laten we afspreken dat we, en dan spreek ik natuurlijk ook een beetje namens Gwendel, maar dat we zeker eens in de maand na de verkiezingen nog deze show door laten gaan. En in gesprek blijven. En dat we iedere keer, ook met jouw hulp, maar ook met de mensen die nu luisteren, dat we jullie hulp nodig hebben om die connectie te behouden. Dus als je nu kijkt, als je nu luistert, doe vooral mee, meld je aan.
Dat kan bij Gwendel, dat kan bij Gravier, dat kan bij mijzelf. Want dat gesprek dat moet zeker na maart ook gewoon doorgaan. Zeker. En ik wou nog wel een vraag van Robert Kemper aan je geven. Jaap, hij heeft gezegd, toch heb ik hier een vraag. Is Nederland bereid om hoge militaire opleiding willen geven aan de Antillianen? Denk je dat? Er zijn in Nederland ongelooflijk veel militairen die gebruik maken van opleidingsinstituten in andere Europese landen. Denk aan het hogere defensiecollege in Frankrijk of militaire opleidingen in Duitsland of in andere landen waar we geregeld op bezoek gaan als leger uit Nederland. Dus het lijkt mij bijzonder op het moment dat wij zouden zeggen dat Antillianen, nota bene ook inwoners uit het Koninkrijk, dat die niet hier of elders een opleiding zouden kunnen genieten. Ik wil mij ervoor inzetten en ik vind het een hele goede vraag om hier in te duiken en ook samen met mensen die dit een interessant thema vinden, om ervoor te zorgen dat we de antwoorden krijgen en op het moment dat die niet bevredigend zijn, dat we daar samenwerk van gaan maken. Zeker, zeker. En tot slot moet ik iedereen bedanken dat wij zoveel mooie commentaren en ook mensen, meer dan 29 commentaren al die we hadden gekregen voor vandaag. En mensen die naar ons programma kijken. Dit doen we voor het gemeenschap. En dit doen we voor iedere Nederlander binnen het Koninkrijk. En wij zijn ook Nederlanders binnen het Koninkrijk. De kansen die we moeten blijven ontplooien, die moeten we samen doen en niet vergeten. Het punto mais importante tá para nós por realizatie que o potencial não conosco para junto sacar o melhor para nós ainda. Então me tá aí aqui na paviamento para sobre nós tem como mover. Então nós que parte de processo aqui. Que pensa que é uma coisa impossível, uma plataforma assim que mostra nosso trabalho que tudo costa possível. Lá nós vamos entrar junto, lá nós unir, então lá nós fica nos vista e é coisa mais essencial. 2020 a dona nós acaba a mensagem de que a solidariedade significa. Então, para que esse aí, a trobe dia mais, me agradecer por rende, então lá nós sigue, nós também tem mais programa, tu rende que tem gana de vir parte, ou está invitado. Sempre vai estar welcome. Nós vamos invitar na plataforma junto de Papiacu, riba, entrevista com. Nós não temos palavra para agradecer a oportunidade que nós temos para por trazer ideia aqui. Diáspora sempre dá um trabalho importante para mim. Onde eu me vai, tu hora comitê na Holanda, então seguro. Tur aia, para seguir para riba essa aqui. Então esse a mim como guarda mas serina por segurar, pero me tá mira, bastante mira também. Me tá trazer junto com me rende, não me sa seguro. De plataforma que nós está, maneira Jaap Jonkers, número 27 de CDA, nós está bem logrado. Então, esse nós temos que ficar para 2021, dias aí, lá nós enfocar para poucas ribeiros bom. 17 de março, tem eleição de Tweede Kamer na Holanda, 19 de março, tem eleição de Estado na Corsou, você acaba onde você tem que depositar o voto e queda confia. Nós está fazendo nosso máximo esforço. Então, danke vez mais. Então, até o próximo, até outro semana que Deus poder. Então, turcos bom, cuida curpa. Feliz dia na festa. We zien elkaar tot gauw weer en tot volgende week zondag. Ja, precies. Okay. Dank je, Javier.